We zijn hier opgesloten in het glazen huis, maar Jorien die mag vrij rondlopen. Dat doet ze wel vaker, maar nu in Amersfoort heeft ze ook een microfoon bij zich. Zo is het toch, Jorien? Goedemorgen, Robbie. Hoe is de sfeer in Amersfoort? Het is hier opperbest. Ik weet niet of je ze net voorbij hebt zien komen, maar er is een hele 50-plus wandelvereniging is er langsgekomen. Oh, dat zijn die mensen. Ja, ik zag ze al, ja. Ja, en die sfeer ziet er echt lekker, zit er echt lekker in. Ze zijn heerlijk aan het dansen. Even kijken of ze ook wat kunnen zeggen. Hallo! Ah, gezellig zeg. Leuk, hè? Ja. En ik heb hier nog twee mensen staan die daar denk ik ook wel een beetje in de categorie 50-plus vallen. Daar loop ik even naartoe. Die zijn een beetje verdekt opgesteld. Volgens mij zijn ze een beetje verlegen. Dus ik moet even vragen wat precies... God. Goedemorgen, meneer, mevrouw. Goedemorgen. Goedemorgen. U bent er vroeg bij al deze ochtend. Ja, het was gezellig. Ja. Een dagje Apeldoorn. Ja. Amersfoort. Apeldoorn. Ja, er zijn meer die fout maken, ja, hoor. Amersfoort, ja. Apeldoorn. Ah, nou, ik weet niet van wie ik het heb. Ja, Rob, ik hoor nou heel hard lachen. Je hebt al iets in de gaten, of ja, niet? Dit zijn mijn ouders. Ja, dit zijn je ouders. Eierpanneke. Kom even mee naar de brievenbus. Hè, want nu die toch weet. Wat leuk zeg. Ik had ze hier stiekem achter het huis neergezet, zodat je ze niet zou zien. Maar ik breng ze nu naar je toe, naar de brievenbus. Jouw ouders, ze zijn natuurlijk best wel een beetje ongerust om je, hè? Je moeder vooral, die dacht, god, mijn arme Robbie, die zit daar ziek in dat huis. Dus laat even aan ze weten dat het goed met je gaat. Hé, hey, kom met de microfoon. Goedemorgen. Hoe is ie? Ja, goed. Ja. Leuk dat jullie er zijn. Ja, al het eierpanneken er al gehoord. Ja. Twee woorden en weet het. Ja. Ben nou de snot of ben goed? Nee, dit is gewoon huilen. Oh. Dit is gewoon met tranen, ja. Leuk dat jullie er zijn. Dan kan ik even overleven. Heb je een nieuwe jas? Nee. Heb ik net gekocht, in uitverkoop. Ja, pensioentje, dus er is niet meer zoveel. Ja. Leuk dat jullie er zijn. Ja, overleven, jongen. Ja, nee, het gaat hartstikke goed. Ja, het ziet er ook allemaal goed uit. Ook. Ja. Alle collega's en alles. Het is wel jammer dat het zo moet, hè? Ja, dit is dat is. We dachten dat er geen publiek bij kon zijn vorig jaar. En dit jaar wel. Ja. En zijn ik heel blij dat mensen er zijn, dat jullie er zijn. En dat er nou net hier met huis corona is, ja god, daar komen we wel weer overheen. Ja. Ik wil vooral mensen zoals jullie bijvoorbeeld hier niet binnen hebben. En ook mensen die mensen kunnen aansteken, want wij overleven het wel. Maar als je nou een beetje zwakke gezondheid hebt, dan wil ik het allemaal niet hebben. Dus we hebben hier de deur dicht gedaan. En ze zijn hier een podium aan het bouwen. Er wordt hier fantastische optredens komen hier op het plein. Oké. Ik vind het echt leuk om jullie te zien. Oh, wat goed medicijn. Oh, kijk nou, je moeder krijgt het ook al te kwaad. Ja, want u had het vanmorgen, ik vroeg u vanmorgen, bent u een beetje ongerust op Rob? En dat was u wel, hè? Ja, dat... Ja. En dan staat hij hier nou ook nog te huilen. God, dat is toch wat, hè? Oh. Maar het is, er zijn veel erger dingen op de wereld. Absoluut, zo is het, ja. Belasting en... belasting. Door al die tranen. De tranen hoeft niet in beeld. Ja, maar mijn moeder staat met twee camera's. Mijn moeder wil eigenlijk sowieso, eigenlijk liever sowieso nooit in beeld. Dus dit, is, al, dit is al heel wat. Ja. Nou, leuk dat jullie er zijn. En het gaat allemaal prima. En het wordt vanzelf kerst. Kan ik nog een liedje aanvragen? Nou, daar is dit programma voor. Aha. Wat wil je horen? Nou, ik weet het denk ik al. Ga ik aanvragen, denk je? Ja, het kunnen er twee zijn. Ik ga ze allebei klaarzetten. En dan zet ik ze onder twee knoppen. Oh, dan moet ik dat natuurlijk wel hebben. Wacht even hoor. Ik denk... Ja, nee, wacht. Ik weet zeker eigenlijk dat het deze is. Hij weet het zeker. Ja, ik ga kijken of die hier in het systeem staat. Vandaag nog? Ja. Nou, rustig aan. welke is het? Nee, laat me horen. Ja, en een Melanie. Tientje. En een tientje erbij, ook dat ja, nog. Ik heb mijn halve figuur aan weggegeven aan jullie, dus... Ik heb nog iets bij voor op de goede afloop. Op de goede afloop? Oh, daar gaan we op proosten. Ja, dat is goed voor de kinderen. Dankjewel. Ja, dat het bij jullie komt. Ja, nou, daarom, ja, dankjewel. Geen me goed, kom maar. We blijven nu even hangen. Doe dat. We zijn uitgenodigd van een etentje, dus... komt helemaal goed. Oh ja, dankzij hun was ik er zo, zonder hun was ik er sowieso niet geweest. En ik ga hier niet doorheen praten, dus ik ga deze even nog een keer starten. Dit is voor mijn lieve ouders en voor mijn vader en voor mijn oma Wim, die het er niet meer is, maar die kijkt van boven zeker mee. Melanie, lay down.